Okay, dus deze toegemaakt. Waar is deze zijn eienaars? Die soort, ja, ze is toegemaakt. Toegemaakt. Ja, maar jullie deze zijn eienaars. Ah. Oké. Hallo Tessa. Hallo Tessa. Oké, losa, losa. Hello, Mickey. Your friends? Yeah, there you go. Rach, you fell in love with the rebel. Check her out, check her out. Hoi, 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 hoi. Okay. Wow. Is het net aan je plek? Oké. En heeft iemand gezien wat er gebeurde? Of... I think she'll still be able to get her. Oh, she won't get the Is daar enige medicijnen voor, meneer? Tessa, ga draaien. Tessa. Bye-bye, Tessa. Bye. Bye.